Het is nog niet te laat om spijt te krijgen van zonden uit het verleden. Haal Marcus op en breng hem hier, want zijn bediening is belangrijk voor mij. 2 Timotheus 4 vers 11. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. De achtergrond van onze lezing van vandaag: Johannes Marcus was met Paulus en Barnabas aan een zendingsreis begonnen, maar toen hij Klein-Azië binnenkwam, verliet hij hen en keerde terug naar zijn oorspronkelijke plaats. Handelingen 13 vers 13, hoofdstuk 15 vers 38. Er is geen verklaring van de reden van zijn vertrek, maar de apostel Paulus beschouwde het als een schandelijke afvalligheid. Vervolgens werd Marcus de medewerker van Barnabas, Handelingen 15 vers 39. We kennen de details niet, wat zeker is dat Marcus veranderde en zich verzoende met Paulus, Kolossenzen 4 vers 10 en 11. Toen Paulus in de gevangenis zat in afwachting van de executie, vroeg hij Timotheus om te komen door Mark uit te nodigen. Hij vond de bediening van Marcus belangrijk voor hem, 2 Timotheus 4 vers 11. We hadden ooit spijt van onze zonden uit het verleden en probeerden onze zonden en fouten te vergeten. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen: dien waarlijker, God diende mij eerst, dien waarlijker, heb meer waarlijk lief, heb meer waarlijk lief, God hield eerst van mij, heb meer waarlijk lief, vergeef eerlijker, vergeef eerlijker, God vergeef mij eerst, vergeef eerlijker. Het belangrijkste dat we moeten onthouden is dat we het verleden niet kunnen veranderen. We kunnen echter leren van fouten en zonden uit het verleden. En met de hulp van Gods genade kunnen we die ervaringen gebruiken om onze toekomst beter te maken. Dat is wat Johannes Marcus deed. Als we al onze zonden en fouten bij God brengen en zijn hulp zoeken, kunnen we vandaag en morgen betere mensen worden. We zijn nog maar 5 dagen in 2025 bezig, dat betekent dat we er de komende 360 dagen nog in zitten. Er zullen veel dingen op ons pad komen, er zijn vreugden en verdriet, er zijn ziekten en er zijn gezondheid, zoals het verstrijken van licht en duisternis die we wel of niet als normaal willen accepteren. Nadat we ons hebben bekeerd en onze zonden hebben beleden, worden we geconfronteerd met de vergeving van Christus. Wij stropen onze mouwen op om hem te dienen, de heiland van de wereld, de koningin van gerechtigheid, meer waarachtig. Amen. De inspiratie van vandaag, falen als gevolg van zonde, is niet het einde van alles als we opnieuw beginnen met God. Lebih sungguh kepada